Makkelijk, gemiddeld, moeilijk. Vele varkens smakspoeling doen. Waar heb je dat allemaal gevonden? Cursus Nederlands. De papegaai van de stok schieten. Ja, die weten we. Klaar? En wat wordt daarmee gedaan dan? YouTube staat erop. Het wordt eigenlijk in ons project gebruikt. Ja. En of dat jullie dat nu zeggen, ja of nee. En wat er dan achteraf mee gebeurt, of geknipt of geplakt, dat weet ik veel. Vertrouwen. Vertrouwen, ja. Ja, dat weten we nog niet zeker. Ja? Ja. Daar gaan we dan zeker. Ja. Moet je een